We zijn hier bij Agractie, bij het debat in Veenendaal. En bij mij is Johan Sanders, professor Johan Sanders in de Biobased Economy. Johan. Dag Carla. Verheug je je hierop? Ik ben heel benieuwd wat we allemaal zien langskomen. Okay. Hey, wij zijn van de Stikstof Focusgroep, Saampjes, samen met Han Lindeboom, die nu thuis is. Maar wat zou jij die mannen willen vragen en vrouwen? Nou, of we op de goede weg zijn. En hoe we met elkaar Nederland een goede toekomst kunnen geven. En dat midden in Europa en midden in de wereld. En dat we ons nu proberen vrij te kopen, onze natuur, ten koste van anderen. Oké, maar wat zie jij dan als een goede toekomst? Een goede toekomst is een kringlooplandbouw, waar de elementen in evenwicht zijn met wat je aanvoert en wat je afvoert. Dus die gedachte is een prima gedachte. Maar niet door te extensiveren. Nederland heeft een prachtig vruchtbare grond. Die moet je goed gebruiken, want die is schaars in de wereld. En het is belangrijk dat we die grond goed blijven gebruiken, maar wel in evenwicht. Dus wij moeten technologieën gaan toepassen. En die zijn er meestal al, vaak in het buitenland. Waar het klimaat van innovatie veel makkelijker is dan in Nederland. En als we die hier ook introduceren, kunnen we mogelijk met de helft van de kunstmest, met de helft van ingevoerd voer, dezelfde hoeveelheid producten maken. Ja, maar dat is top. Maar hoe denk je dan dat we te kunnen doen? Ik denk dat we een rem moeten zetten op gebruik van kunstmest. Dat we een rem moeten zetten op dat veevoer importeren. En dan aan de boeren, aan het intellect van de boeren overlaten hoe ze met die helft, hoe ver ze kunnen komen. En de een zal kiezen voor biologisch, de ander zal kiezen voor intensief. En wat steeds het punt is dat het in evenwicht moet zijn. Dus een mineralenboekhouding, waar ook meneer Remkes in zijn laatste rapport weer op terugkwam. Van dat moeten we gaan doen. Zoals iets als Minas, wat we 10 jaar geleden nog hadden. Dat is een boekhouding, dat vonden boeren toen niet leuk. Maar eigenlijk is dat een eerlijke maat die met de huidige digitalisering ook goed te doen is. Oké, jij bent professor, emeritus professor Biobased Economy. En als je het dan hebt over alternatieve verdienmodellen, welke modellen zie jij voor je wat een boer dus zou kunnen gaan doen als die dus andere dingen zou gaan doen? Ik denk dat er heel veel verschillende mogelijkheden zijn. Dat boeren nog meer het maatschappelijk belang gaan dienen. Naast wat ze nu al doen, een belangrijke pijler in de hele voedselvoorziening. En dat zou door de overheid enorm gestimuleerd kunnen worden wanneer wij de CO2 gaan beprijzen. Want we hebben een flinke opdracht vanuit Europa, 55% reductie van de CO2 ten opzichte van 1990. En de landbouw kan daar een hele belangrijke rol in spelen. En de andere, als je CO2 beprijst, zou je ook stikstofuitstoot kunnen beprijzen. Het PBL heeft uitgerekend dat de maatschappelijke lasten, dat die ongeveer €30.000 zijn per ton uitgestoten stikstof. Nou, als je dat bedrag of een deel daarvan aan ieder, maar laten we maar met boeren beginnen, die een ton stikstof ook duidelijk uit de lucht houden, en het jaar erop ook, dan geef je daarmee aan boeren de mogelijkheid om technologieën die in aanvang nog even een duwtje nodig hebben, om dat duwtje ook op een eerlijke manier te geven. Dus je wil ze belonen eigenlijk voor het goede werk? En daar zullen alle burgers mee eens zijn, want anders komen die lasten ergens anders terecht. En het PBL heeft dit dus ook onafhankelijk zo laten zien. Okay. Nou, als je dat eenmaal voor elkaar hebt, en dat kan geleidelijk ingevoerd worden. Je zou het ook een tijdelijke maatregel kunnen laten zijn, die 5 jaar duurt of 10 jaar duurt, en hem dan weer afbouwt. Dan geef je degene die hun nek durven uitsteken in het begin, geef je de hulp.
En dan kan de technologie op hun eigen benen staan. Als een technologie niet op zijn eigen benen kan staan in deze wereld, dan moet je het niet gebeuren. Dan moet je het niet doen. Precies. Want dan blijft het geld kosten. Ja. En dan moet je beter nadenken om een betere technologie te bedenken. Oké, en je wilde nog even terugkomen op iets. Volgens mij gaat het over de planeetgrenzen. Nou ja, de planeetgrenzen die heb ik dan ook op die manier vertaald. Want die stikstof die moet omlaag. Dat is ook mijn volle overtuiging dat we dus de helft van stikstof moeten gaan gebruiken. Om daarmee dus ook de helft van de depositie in Natura-gebieden te krijgen. Maar niet door de veestapel te exporteren en daarmee ook het probleem te exporteren. En het probleem af te wentelen op anderen. Ja. En daar ook nog eens een keer 25 miljard euro voor uit de Nederlandse staatskist laten komen. Dan kun je met een heel klein deel van dat geld heel veel betere dingen doen. Ja. En de verdienmodellen waar je het dan over hebt, in mest die wij maken met dieren, daar ontstaat heel veel methaan. Dat ontsnapt. Dat is een broeikasgas. En dat kan zo 10, 15 miljoen ton aan CO2 zijn wat elk jaar de lucht in gaat. Ja. Nou, als je dat met technologieën die er zijn, die uitgewerkt, dat zijn verschillende technologieën. Als je dat in de stal tijdens de opslag al kunt stoppen, dan heb je daarmee al een heel belangrijk doel bereikt. In het klimaatakkoord, wat een jaar of 3 geleden gesloten is, waar binnenkort de Tweede Kamer weer over gaat buigen, zal het heel belangrijk zijn. Want boeren krijgen het anders niet voor elkaar. Die hebben een taak afgesproken gekregen. En ik denk dat je ze moet helpen om het voor elkaar te krijgen. Tegelijkertijd, als je dat in de stal aanzuurt, die mest. Dat is ons biologische aanzuren. Biologisch aanzuren. Dan je gebruikt daar wat koolhydraten, reststromen uit de landbouw. En die verzuren dan tot melkzuur. Gaat de pH omlaag, de zuurtegraad die wordt sterker. En dan blijft de methaan in de mest. Maar tegelijkertijd blijft ook de ammoniak in de mest. Dus die uitstoot, die heb je dan ook geregeld. Ja. Eigenlijk 2 halen, 1 betalen. Ja. En als je dan ook nog die mest daarna in een biogasvergister omzet in biogas en dat weer in groen gas, dan is meneer Jette ook heel erg blij. Want En Poetin minder. En Poetin minder. Ja. Want dan maak je groen gas, misschien wel 1 miljard kubieke meter of meer uit de mest. En dan hebben we dat minder nodig uit Groningen of uit Rusland. Juist. Tegelijkertijd bij die mestvergister, als je daar een ammoniakstripper op zet, dan kun je de ammoniak uit de mest halen. Ja. Dat heeft een voordeel, want dan kun je de vergisting in een kleinere tank doen. Dat is goedkoper. Dat is een technologie die nu al tot wasdom gekomen is, commercieel. Ja. En die zichzelf betaalt. Dan krijg je ammoniumsulfaat of een ander ammoniumzout, wat een kunstmestvervanger is. En waar in Europa groen licht voor is gegeven. Wat ook uitgevoerd wordt in Duitsland, in Italië, in Polen. Maar in Nederland nog niet. Ja. En dat komt dat we hadden even een tussenminister, mevrouw Schouten. Ja. Die toen Staghouder weg was. Ja. En vlak voordat meneer Adema aantrad. En die zei, ja, als wij dit gaan volgen, wat in Brussel besloten is, dan denken ze in Brussel misschien wel dat wij de derogatie willen ontduiken. En dat is natuurlijk helemaal niet zo. Natuurlijk niet. Nee. Dat willen wij wel van de stikstoffocusgroep. En ik denk dat er ook eigenlijk geen behoefte hoeft te zijn om die derogatie te ontduiken. Want met de maatregelen die wij in onze toolbox verzameld hebben, Ja. een stuk of 10 of 12 maatregelen, waar dat aanzuren dus eentje van is, Ja. die op hele korte termijn kan, kun je met gemak dat verlies aan derogatierecht opvangen. Ja. En dat dus niet boeren die dicht bij Natura-gebieden zitten, nu al, heel veel problemen en kosten zullen hebben om hun mest af te voeren. Ja, naar waar? Ja. Nee, als je mest maakt met 30% minder stikstof erin,
dan hoef je het niet af te voeren. Want dat is net het verschil tussen de 250 kilo die van de derogatie mag en de 170 wat dan de toekomst zal zijn per hectare aan stikstof. En 30% minder aan stikstof kun je op zich heel makkelijk voor elkaar krijgen als je gras in fracties uit elkaar rafelt. We noemen dat bioraffinage. Ja. Dan maak je een product met vezels en eiwit wat uitermate geschikt is voor koeien en niet voor varkens. Maar er blijft een eiwitproduct over wat juist voor varkens en kippen heel geschikt is. En voor koeien weer niet. Ja. En dan kun je dus ook weer 2 heren dienen. Er blijven nog andere producten die eruit komen, die voor de gezondheid van kippen en biggetjes heel goed is. En op die manier ontstaat dus een ander verdienmodel. Dat je gras, waar iedereen zijn neus voor ophaalt, want wij kunnen het niet eten als mensen. En varkens kunnen het niet eten, alleen maar koeien. Maar koeien doen dat op een hele inefficiënte manier. En daar is dan een biobased economy professor voor nodig om dat eventjes wel uit te vinden.